Ja, morgen weer zeggen wij. Nee, op vrees. De leefde zit Joen in de loft hier in de studio. Want het gaat over Boer zoekt vrouw. En we hebben het over alles wat je nodig hebt voor de mooiste dag van je leven. Nou, de beste, wat een prachtig stel. Ja, daar hebben we het aanst dus verder over. En we rieden vanzelfs ook waar de mystery guest is. En nou eerst op heeg tempo, door de wieken van Friesland. Ja, miljoen mensen zitten er alle snijden plat voor. De idyllische landskippen, de wierdse uitzichten, de romantische tafereeltjes in de melkput. Ja, Boer zoekt vrouw is echt dit hier weer een grote hit. Maar ja, het boerenleven is net altijd makkelijk. En hoe die keerzijde had boerendochter Sietske Dijkstra een boek schreven van het erf af. Zo heet het, kijk je bij me. En hier is een verhaal van boerendochters die te pleets ontvlechten en naar de stad verhuizen. De oorgast is Paulina Rijswoord. Misschien ken je haar wel. Zij wie deelnemster aan Boer zoekt vrouw in 2008. En zij die kreeg het omgekeerde. Zij komt uit Rotterdam. Maar we het nu al 4 jaar hier met boer Jan en haar dochter op een pleets in Allingevier. Dag dames, welkom. Mooi dat je me binnen. Ja, de apotheose die nadert, hè, snijn. Hoe volg je het eigenlijk? Volg je het wel? Ja, zeker. Ik zag het maar al mijn treien en ze vinden het fantastisch. En tussen werd er ik nog wel eens even vregen van hoe zou het nou verder gaan. Dus ja, ze zitten er heel spannend bij. Ja, en Pauline? Ja, als je dan weer omsjuggen en dan, dat is toch een skofkelien? Het is al 5 jaar geleden. Dat is, maar wij kijken natuurlijk ook, soms met kromme tenen en soms feest van herkenning natuurlijk. Even een kromme teen, vind ik wel leuk. Ja. Wat is een kromme teen? Welke? Nou, wat is een kromme teen? Ja, dat gestuntel gewoon af en toe of niks durven zeggen. Of dat we denken van, komt dit wel goed? Ja. Toch ja. Dat bij Jim ook trouwens? Ja, ja, tuurlijk. Ja. Maar wij weten als geen ander dat het ook... Ja, het zijn maar hele kleine stukjes die je ziet. Hè. Dus, ja, maar toch, mensen smullen ervan. Ja. En dan vreeg ik me dus aan die vrouwen die het, en ik man, die dus die keuze maken, weten die überhaupt wel bij zo'n beginnen? Nou, ik denk het eigenlijk net. Ik denk dat er wel, en daar doet natuurlijk Yvonne Jaspers, haar best voor, dat we mooie simmerplaatsjes joggen. En dan ziet het er al je fantastisch uit. Ik ben heel graag buiten en kei ben prachtig om te zien. Maar ja, het is ik wel eens in de modder ploeteren. En het ken ik wel wezen dat het net zo makkelijk van het hiermaal komt, omdat er gewoon geen vervoer is of geen belbus meer langskomt. Dus het is net alleenig, maar zo lokkig. Het is soms ik wil het werkje en een beetje isoleerd. Ja, want ik zeg jullie ontzettend het knikken. Ik zeg van ja, dat klopt het. Of je komt het erf niet af omdat er gewoon alles vastgevroren zit of zo. Dat kan inderdaad ook. Nee, dat vastgezogen in de blubber, dat komt me nu heel bekend voor je. Dat, Ja, want ik heb natuurlijk dit boekje hoor. Ja, het is, ik heb het lezen, ik heb ook 10 vrouwen die als boerendochter het eigenlijk makkelijk hebben boeten de pleets. Wat jou hier omschreeuwen in het verhaal is opgroeid op een kniepen, op een pleets, altijd hutwerkje, wel een soort boeten en toch wel genieten kennen van de mooie natuur, maar toch vooral ook dat isolement en ja, net je ontplooien kennen. Dus een beetje een ongelukkig famke, zeg ik hierin waarom. Die alles die je om ja, maar te lezen en een beetje onzichtbaar te wezen voor de boerderij. Als je nou een voorbeeld neemt mij en ja, die mensen, dat is een vlak natuurlijk uit dat boek, maar wat is dat gevoel van nou, ik zie het daar net helemaal op mijn plak? Nou, ik denk, de pleets hier fantastisch. Dat boetenboadje, daar hebben we het eigenlijk al het zien wel over. Daar hebben we verschrikkelijk van genoten. Maar het paradijs, daar kist ik een beetje uitgroeien. Ik wil graag naar de bibliotheek en ik wil wel eens graag een film zien en ik wil wel eens een stad bezieken. En op vakantie gaan. Maar dat weer net al die dingen die weer in onze tijd net zo gewoon. Ik denk in 2012 dat het er wat oors uitzegt. Ja, want wat voor tijd praten we? Nou, de zien die skreun die ben in de jaren 50 geboren tot maar de jaren 80. Dus dat betekent, de oudste is nu 65 loop en de jongste is 44 die skreun had. En onze jeugd weer toch wel in van isolement. En sommige van u zien hele oren aspiraties en er weer net zo volle plak voor. Dus bijvoorbeeld Paulien, weet ik nog van de uitzending, die is een hele creatieve vrouw. Maar ja, die creativiteit die kon ik net zo heel goed kwijt. Nee, jou net. Want je ziet dus
daar op de kniepen. Nou, dicht bij Heerenveen, dus dan keer je er wel eens even uit. Maar ja, het wie vooral ik werkje. Een woord wat heel vaak voorkomt is achter helpen. Ja. Wat bedoel je ermee? Ja. Wij hadden die uitspraak achter gaat voor. En dat herkenden wij als boerendochters zeer van elkaar. Het boerenbedrijf, dat stiert toch voorop. En de huishouding en alles wat voor is, dat is net onbelangrijk, maar het stiert wel ten tjenste van wat er achter baart. Dus als er iets maar een ko, of er wie iets maar een barg, of er wie iets maar een hinder, of de eegstvieltje, ja, dan viel dat ik in het vaarhuis. En dat betekent, ik vakantie, mijn mem die het wel, maar mijn heid weer dan thuis. En wij weer ik om de beurten thuis om mij te helpen. Want die dieren, die kerst net 14 dagen afzitten. Nou, dat viel ik als kind al. En ik dacht, ik hier het wel wat oorswold. Ja, maar wat wie het echt te verstikken nou? Want dit denk ik, dat gebeurt. Dat gebeurt misschien bij iemand die een dochter is van een ondernemer ek. Ja. Nou, ik denk, wat ik wil filden als famke, dat het wie elke dag toch wel min of meer hetzelfde. En dat kan ik iets heel fraais hebben, want nou ook wat ouder, dat heet ik een bepaalde charme. En de seizoenen binnen dichtbij. Maar ik voel dat ik wel eens wat saai. En ik wil wel eens wat oren dingen sjen of wat oren dingen wieten. En daar weer net zo volatierd voor. Dus ik zie het nog eens onder de keukentafel, dat herinner ik me zeer goed, onder de franje van het tafelkleed. En daar kon ik me prima verstoppen en hier heb ik een goede plekje om wat te lezen. Ja, want als je niks dient op een plaats? Nou, dan zijn ze kist in hand wel even wapperlit. Of hest wel sjoen dat de stal nog even veegt. Of die kei, wie kan die even opheljen? Dus dan weer er hier nog het chen van best die even voor inzetten koers. Ja, nou, ik wil nou even naar de vrouw van Boerjan. De toekomstige vrouw nog. Trouwens, ik nog wel leuk vind je die trouwerij hier. Inspiratie op land. Maar steen je ook de hele dag te biezen? Nou nee, want gelukkig kan Jan dat heel goed zonder mij. Dat heeft hij namelijk al 45 jaar zonder mij gedaan. Dus, maar het is natuurlijk wel zo, ik herken wel dingen die jij zegt. Het gaat allemaal in het ritme van zijn werk. En hoe let hij hem eigenlijk tussen? Nou, laat, want... nee, maar tussen de midden, dan moet het ook altijd op die kleerst in. Nou, maar ik heb ook mijn eigen werk. Hè. Ik werk in een museum, dus ik kom niet tussen de middag thuis om te eten. Maar dat wie wel zo. Dat was wel zo. Ja, voordat wij kwamen was dat absoluut zo. Ja. Was dat allemaal heel strak. Ja, en je hebt een dochter, Emma, 15 jaar. Ja. Die werkt ook bij hem daar. Nou ja, mag die ik helpen of liet je hem die helpen? Nee, die hoeft echt absoluut niet te helpen. Dat zou ze ook in alle toonaarden weigeren. Ja? Ja. Maar is het zo slim dan? Ik bedoel, het is toch ook wel lekker om wat te doen? Jawel, maar ik denk dat als je zodra... Kijk, een paar maanden geleden heeft Jan even kort in een ziekenhuis gelegen. Kijk, en dan moest ik natuurlijk wel, dat deed ik ook wel. Dat deed ik natuurlijk ook met alle liefde. En dan vindt ze het ook wel leuk om even mee te helpen. Maar als dat vaste prik zou moeten worden, nou echt niet hoor. Dan staat ze binnen de kortste keren langs de A7 met de duimpje omhoog terug naar Rotterdam. Ja, en dat gevoel hier in Jonas ik. En ik zeg even naar een passage uit het boek. En dat vond ik wel opmerkelijk. Even zien, waar heb ik dat? Jere, als je dan op een gegeven moment toch een lange dag thuis, ze accepteert eigenlijk net dat je misschien wel intelligenter vindt en meer maar je geest dwaanwoeden dat koe. En dan zei je, ik regelde zelf een verhuisbusje met een vriend, scharrelde mijn bultje bij elkaar en kocht wat spulletjes voor op kamers. Niemand die me uitzwaaide van het erf vertrekken was uit de wereld stappen. Dat vind ik toch wel. Ja, we hebben natuurlijk soms een beetje literair maken of een beetje ontzetten. Maar het is denk ik wel zo dat van de borkerij, dat is een wereld in zichzelf. En als daar van voortgaat, dat de stad, voor een soort boeren is de stad toch een vreemde plek. Dus mijn broers, die weer dan net zo tuk om naar die stad te gaan, dat wie eigenlijk vreemd. Dus je stapt een hele nieuwe wereld binnen en dat is denk ik wel zo. Ja. En voor jou wie het niet vlucht, maar voor jou wie het de benauwde wereld in misschien wel. Dat ik zou wel eens ervaren dat je toch, wat is die vrouw lied? Nee, ik heb wel eigenlijk het belangrijkste wat ik in eerste instantie dacht was, wat is het hier verschrikkelijk donker als de zon onder is. En maar benauwd juist niet, want ik had ineens heel veel uitzicht en ik zag luchten rondom en ik zag het in de verte regenen. Dat had ik allemaal nog nooit gezien natuurlijk. Ja. Dus nee, het was integendeel van benauwd. Het was wel een heel andere wereld. Als ik 's avonds de hond uitliet, dan moest ik een zaklamp mee. En ik vond het doodeng ook. Hè. Ik durfde liever... ik loop liever 's nachts op het Hofplein. Wat misschien voor jullie veel gevaarlijker zou ervaren zijn dan dat ik daar in het donker langs die slootjes en geen hand voor ogen zag. Ja. Dus, ja, maar is het een gevoel wat heerst? Want ik heb ook wel mijn vrouw die sprutsen, die nemen nou de pleets oer van de huid. Hè? Maar is het, wie het ik net zo bij hem, dat de man, jouw broers, dat die
die wie ervoor om toe te nemen, dat je hem er wat bij hong. Wie dat gewoon net die tiert. Ja, ik denk dat het heel belangrijk is. Het is nu 2012, maar dit gaat door een oorentiert. En er is een vrouw bijvoorbeeld die vertelt dat ze heel graag boer willen worden. Maar dat kon ze nooit uitspreken in haar heid, want dat kon net. En Sint-Wurg kent dat wel. Ja. En ik denk er is een hele hoop schaalvergrutting, maar ik een hele hoop automatiseren. Dus er binnen nou ik oren mogelijkheden. Paulien had een baan, ik in de stad. Maar mijn mem wie de hele dag, ik op de borkerij. Dus dat wie een hele oren tiert en dat wie benauwender, denk ik, als Sint-Wurg. Ja, maar toch schreeuw je dat boekje en het komt uit wiels die hyper is bij Boezek Vrouw. Daar wil ik een refereertje of schreeuw dat zelf weg. Je ziet op een gegeven moment na leven en denk je, ja, maar ik weet wat voor ellende er soms achter die stal door een school heen ging hield. Weer problemen met een kei of wat dan ook. Ja. Is dat toch een reactie dan op dat mooie beeld dat schetst is? Nou, wij ontdekten eigenlijk terug dat boek dat de meeste boeren die gaan van het hierma en die gaan hele oren dingen doen. En nou is die televisieserie heel erg gespitst op de boeren die bleven. En dat is eigenlijk een verhipte liedse groep worden. Hè? Dus wij merken in het boek dat er een hele hoop mensen binnen die zich erin herkennen. Die gaan in een familie een boerendochter of daar zitten boeren en soms ik een generatie verder. Of die herkennen zich als middenstander, want dan is de kleersteen bijvoorbeeld. Maar er ben eigenlijk nog maar een heel lietse groep boeren oor. En dat weer voor u wel een skok om te ontdekken. En dat komt omdat de meeste boeren eigenlijk net genoeg hier om te bestaan. Dus het is heel vaak ik net oernam. Hè? Of er kwam een projectontwikkelaar en die kocht het op. Dus de stad is ik meer uitbreiden op het platteland. Ja. Maar jou hebben er wel... Die hadden wel wat een soort van hoorn in je vierde leven. Want je springt wel altijd uit, toch, als boerendochter? Nou ja, wij houden al jaar van aanpakken en van een collectief. En ik ben nog altijd heel graag buiten. En ik heb er een heel soort van hoorn. En dat terugzetten, dat leest eigenlijk ik wel, hè, op het platteland. Dus het is heel nog net alleen nog kommer en kwel. Maar het is wel een orenblik dan die boeren bij dat mooie landschap van Jaspers. Nou, het is jammer de laatste ronde van hier aan tafel. Want ja, we moeten snel natuurlijk zien. Ja. Ik zit er net zo heel diep in. Maar kun je nou een inschatting maken van een boer en een vrouw die het goed mee komt? Ja, ik denk dat het met Martin en Wilma absoluut goed komt. Ja, denk je hem dat ik al hier, Martin en Wilma? Die 8 kinderen, ja. En die 2 mannen eigenlijk, want die binnen al... Ja, ik weet het niet. Zo, wat ik ervan te zien krijg, denk ik van, nou, ik geloof niet dat dit helemaal goed komt. Ja. Maar... Dealen we deze mening? Ja, ik ga met mijn kaarten op de eerste koppel. Ja, ik denk dat dat mooi is. Nou, en dan de conclusie. Is het zo slim of is het juist heel mooi om op het boerenland te liggen? Het is heel anders dan je op tv ziet. Maar het is ook wel heel erg leuk. Ja. Okay. Nou, bedankt voor je verhaal. Het boekje is nog wel te vinden, hè? Zeker. In de boekhandels. En misschien zorgen een heel soort vrouwen dit en die denken, ja, zo heb ik dat ik viel. Ja. Nou, dan zit het hier in 10 verhalen van het erf af van Sietske Dijkstra. Nou, snij zorgen we dus of de boeren extra volle geluk gewoon hebben als boer Jan, hier met Pauline. En wat doen we aanst? We hebben de minuut natuurlijk, een hele speciale oproep toch een van de grootste fans van Siep van der Ploeg. En we rieden natuurlijk waar het de mystery guest is. En Joseren krijgt het bruidspeer al. En in de kerken van Zwegem is een bruidsbeurs. En wij krijgen hier dus al een lieds vapbreuker ervan. Ja, het is een trend. Goeie trouwens, dames. Wat zie je hem er mooi uit? Nou, dankjewel. Hey, jou, ik een trouwjurk gewoon? Of, Nee, dit is niet een trouwjurk. Dit is een avondjurk, of een galajurk. Die je aan kunnen doen als je gast bent bij een bruiloft. Dus, ja, het ziet er mooi uit. Prachtig. Mooi, wat is dit? Een mooi sieraad? Ja, nou dat is ook allemaal te zien aankomende zondag in Kerk van Zwegem. Ja. Dus we hebben bruidskleding natuurlijk. En ook dit soort kleding. Trouwkoetsen. Iemand van de Gouden Zwiepen van Lieuwt. Ljouwert, voor de niet-beeldstaanden. Ja. Die presenteert zich en fotoreportages, videoreportages. Ja, er is van alles te zien. We zien hier dus ook al dingen. Hè? We zien al een hele mooie bruid. Die keer net echt trouwen hier, toch? Of wel? Of dan heb ik wat mist? Nou, voor zover ik weet niet. Zoet kennen misschien. Ja, ik ben net een ambtenaar natuurlijk. Hè? Maar Reina, je organiseerde dat vanuit de Oude Frieske Kerken. Stichting Oude Frieske Kerken. Stichting Oude Frieske Kerken. Staan heel soort kerken staan leeg. En dan vind ik het wel apart, want een heel soort mensen trouwen dus net meer van de kerken. Nee. Maar die willen dus nou wel in een kerken trouwen. Is dat het nou wat gebeurt?
Nou, we hebben 41 kerken en ze hebben ongeveer 30 kerken ervan binnen officiële trouwlocatie. Dus daar kun je burgerlijk huwelijk plaatsvinden. In alle kerken kun je sowieso het kerkelijk huwelijk plaatsvinden. En wij proberen dus nou met die bruidsbeurs en op allerlei andere manieren proberen wij die kerken wat meer te promoten als trouwlocatie. Ja. Het is nog steeds een prachtig plakje. Maar dan trouwen ze dus net mijn doen niet? Nee, dat is gewoon met een ambtenares. Ja. Of ambtenaar van de burgerstand. Maar dan toch die sfeer, maar dan net versterken. Ja, precies. Nee. Nou, hier hebben we dus een bruidsbus, de kind van alles. En we hebben ook contact met de bruid, Leuk, in onze... Kunnen we er even zien hoe het is met haar hier? Want er moest nog wat om gebeuren. Dag dames. Hallo. Dit is Wilma. Ja. Wilma, de pundit, kapper en visagiste. Hoe gaat het daarmee, hè? Ja, gaat hartstikke goed. Hoeveel bussen zitten er al in? Nou, wel heel veel. Ja, want dat heb ik wel begrepen. Hoeveel gaan erin ongeveer? Hoeveel van die bussen? Nou, een buslak per bruid. Een hele bus? Ja. En dan moet ze maar de gasmasker op, met ze spuiten. Want het is... Nou, benevelt vrij snel. Ja. Nee. Hey, hoe lang heeft u hier nog werk van om zo'n mooi kapsel te maken? Ja, zo'n 2 uur. 2 uren? Ja. Jeetje mina. En hoe lang blijft het er zitten? Want dat is de vraag natuurlijk, hè? Tot diep in de nacht. Ja. Is dat een garantie? Ja. En anders kom ik langs. Oké, hoe lang heeft ze nog nodig? Want ik wil haar aan ze presenteren. Nou, een paar minuutjes. Richt, hoe gaat het, hè? Super. Tom en mij? Ja, ja. Richt is trouwens, dat is wel leuk. Richt is de vrouw van Jacob van Dietwaar. Ken je hem die? Ja? En ze ben 8 weken zelf trouw, dus nou als bruid. Reiner Visser. Dat bestond lekker onder het Vreubelien. Hier in die vrienden week ik al hier Vreubel. Dat wie die week ervoor hier in de Vreubel bedoel. Dan maken ze bruidsboeketten. Ja. Maar wat zeg ik hier nou? Wat is dit, een hoed? Wat? Ja, dat is dus een hoed die ik zelf veelt. Dus van losse wol maak je daar een hoed van. En dat kun je natuurlijk heel mooi naast het bruidsboeket. Kun je dat soort accessoires maken en dan helemaal in de smaak van wat het bruidspaar zelf wil. Ja, maar dit ziet er wel vrij apart uit. Meestal smieten ze zo'n dingetje naar achteren. En het ziet er wel leuk uit, maar als dit op die holle krijgt, dan... Maar het kun je wel goed vangen trouwens. Ja, nee, je hebt een hoop mogelijkheden om te vangen. Ja. Maar dan maken ze aparte dingen, dus het is toch onbekend. Ja. Wat is nou een van de apartste boeketten die ze maken heeft? Nou, elk heeft eigenlijk zijn eigen apart dingetje. Dus ik heb wel eens boeketten helemaal in grien te maken. Griente? Ja, ik heb wel eens een boeket maken waar Hienster hier zit. Hienster hier, waarom dat? Ja, dan staat het hinder op stal, die ken het mooi. Ja. Maar om hem er toch bij heb ik het er helemaal in. En dan zitten er wat van die plukken Hienster hier? Ja, dan verwerk ik dat er helemaal mooi in. En dat is het leuke, dat je... Totdat je de klant thuis beziek je, dan kun je hoe ding, hey, je bent wat ontspannen en je praat erover. En zo heeft ieder zijn eigen wensen. Dus je begint bij de mensen deel en dan vreet je van het is net zo'n kant-en-klaar stikje wat ertussen. Nee, ik heb wel fotoboeken mee. Daar bladder ik al terugheen. En dan zullen we er gewoon naar. En al praten, dan heeft ieder zijn eigen ding. Want ieder heeft zijn eigen kaart, kleren. Iedereen ziet dat mooi smaak uit. Ja. En die wil er iets apart van maken, hun ding. Ja. En zo pik ik daar wat dingen uit. En dan op een gegeven moment ontstaat er een bruidspakket. Ja, en is dit iets? En dat mag je bruid nou krijgt die nou, hè? Dit is een hele lange slier, het is heel speciaal. Ze mag trouwens komen, de bruid. Is ze klaar? Dan kun je zo vers voor komen. Zeggen wij dat nou? Of ze nou uit de visagie om te komen? Ben je klaar voor Richt? Ja, het is je vlakbij trouwens, hè? Om mijn hoek, maar... Jou is toch dat ding mooi? Want dit is helemaal speciaal, hè? Ja, dat is speciaal. Oké, is de Bregenman is die direct bij? Oh, dan komt het visje weer. Dan ga ik even naar de kant. Nou, dan wil ik een groot applaus. Ja, doordraaien. Prachtig, mooi. Mag ik even vielen? Kom maar even verder. Ik wil even vielen of de rek al hier lak in zit. Heel vol, hè? Oeh, ja, wat is dat? Nee, dat valt mooi. Nou, applaus voor de prachtige stel. Snijn, hè? Ja. Snijn is de beurs hier. Ja. Oké, Snijn is de beurs dus hier. En blijf maar even staan, want wij gaan nu naar het scherm daar. Want de mystery guest, die mogen we nou rieden. Ja. Dan moest de eerste vraag stellen, Richten. Ben je al een man? Ja. Ben je bekend van televisie? Ja. Oh, ik heb het in de gaten. Ik weet het net. Ik zal hier eens even zien. Siep? Wat zei je? Siep? Siep, ben jij Siep van...
Nee. Is dat een idee? Bist dat sterk? Ja. Hoe sterk? Heel sterk. Is dit Wout Zielstra? Ja! Nou. Koester wat achtersteer? Ja, dat past. Dat past dus nog precies in het silhouet. Mooi slank man. Een mooie slanke man. Ja. Nou, mooi is de best, jong. Ja, kom bij die kist erbij. Ja, dat is wel een aardig bankje voor u, hè? Ja, dat had het wel. Ja, hoeveel kilo best? 150 zo'n beetje, dacht ik. Nou, ik 100. 250? Ja, 250, maar verslagen. Ja, dat direct goedkeurd. Ja. Is de zin in? Ja. Ja? Ja. Wist de rij om alles te zezen en te vertellen, was de... Ja, was die nest? Ik net zo vol te verbergen. Oké, nou, de master of Slinger Jan, net de hut. Want het is professorisch makken. Ja. Terug is je regisseur. Oh, sorry. Hey, hij valt ook namelijk op de joker. Ik zal even trouwens uitlezen. Reet is een persoonlijke vraag. Ja. Wiet is wat een maatschappijvraag. En die joker, dat jest wel. Keer van alles. Dat kan van alles wezen, ja. Ik hier liever de PC van Frensje woon dan de sportprestaties die ik nou leveren ga. Ja, ik ben wel een kerstliefhebber. Klopt. Ja, maar dat is de vraag. Nee. Ik ben Tom mijn sterkste man titels zeer tevreden. Ja, maar wat heeft hem een keer? Ja, vind ik een prachtige sport. Ik heb vroeger gedaan. Ik heb bij de selectie zitten en toen heb ik echt met die sterke man. Ben ik echt met die sterke man beginnen. En ja, nou, dat heb ik van maken. Ja, maar ik denk als die bal een goed rekkest. Ja, dan gong ze proef het joekelen. Ja, nee, daar looit net aan. Ik hoor 4 boven. Ja. Maar wanneer, want dat vraag ik me wel eens af, wanneer bepaalt een jonkje dat hij zo sterk en zo grut is? Wanneer gebeurt seks? Ja. Nou, ik zie hetzelfde in de gaten. Maar wij winnen slachter thuis en altijd het zware werk. Nou, dan pakken ze een barg en even samen. Ja, bouwt vlees en bargen en het was broers zie ik ouder als mij. Dus ik wie zonder dat ik het zelf in de gaten heb, wie gewoon heel sterk worden. Tot werk. Maar hoe zeg je dat eruit? Als dat zien wie is dan? Wie is dat toen al? Ja, toen begon ik al een beetje met werk. Ik werk gewoon mooi. Jazeker, dat wie. Ja, maar hoe zie je dat toen uit? Ja, ik wie natuurlijk grut en ik heb voetbal zitten en dan maken ze me keeper. Nou, dan kun je wel begrijpen dat ik kon voetballen, maar. Ja. Dat wie ik wat te grauw en te fors vond ik. Maar wie is grauw vroeger? Ja, nou, grauw, ja, zwier. Uw mem zei dat nou ja, het 10-11 pond geboten. Ze weet het eigenlijk nog net exact, maar een beetje schatten wie dat toen. Is dat een soort verhaal trouwens? Dat is wel een flinke baby, dacht ik. Ja? Dus ik heb nooit ooit meemaken eigenlijk als vrij zwier. Ja. Nee, oké. En dan op een gegeven moment dan krijg je spierbanden en dan denk je, nou, ik moet maar... Nee, dat is in de gaten. Toevallig komt er een jongen bij mij in het Warpwijn die het organiseert de sterkste man van Friesland. En die shut mij, of die hiette, en die vregen mij, door best toch heel sterk. En toen zei ik natuurlijk, toen ik het was, ja, ik ben heel sterk. Nou. Maar sterk omdat ze willen zien de kroegtrok is of zo? Of, Ja, nee, ja, dat is die jong best. Maar, nee, dat voelen we mooi, maar gewoon, wij hier de namen wel een beetje, zou ik maar zeggen. Okay. In de dan moest je me geen mee krijgen. Nee, dat bedoel ik. Ja. Dan moest je draaien. Dit is... Nee, wel? Ja, dat is het zelf. Ja. Dan moest ik wel wat willen draaien. Hè. Dus voor het effect even. Hè. Het is wel televisie. Ja, dat heb je te lijks gehad. Ja. Waarom stist je zo graag in de ondacht? Ja, nee, dat vind ik... Maar mijn sporten, wie onbekend. Nou, Highland Games, sterke man. En in Friesland ben ik, hoe ze bekend heb trouwen. Dat vond ik wel hartstikke mooi. Maar als ik in Schotland kwam, krijg ik wel zo bekend, dacht ik. Ja, maar dat is de cool allemaal. Ik heb hier eens een keer op een fiets zitten en ik ging een berg op. Ja. Toch, man. Ja, dat wie wel... De koers wel voor een omkieper. Ja, dat wie... Het hichtepunt, nee. Nee, maar is dat iets dat die zelf zien laten vast? Want het is net alleen nog maar sterke man dingen, dat is ik andere dingen. Ja. Nou, stiest in het eerste bestel maar je hebt erbij als je sponsors heeft zei, dat een beetje. Nou, maar is dat ook leuk? Dat is er een beetje voor en ik vind het hartstikke mooi, dat klopt. Ik heb wel eens gekke dingen die en ik mooi. Bouwt ziek het uit, zo'n mooi programma. Ik zelf geniet ik hoe ze van. Maar heeft ik wel eens wat dingen van Sletter toch? Nou, maar ik ben er oorlog van maken. Nou, een modeshow heb ik wel eens rond en dan voel ik me net happy. Dus dat doe ik. Nee. Maar hoe zegt dat eruit? Een pirouetje op het podium. Ja. Van Grutte wat voor kleding is er nog? De Grutte kleding, dat weer het verhaal erachter. Maar daar viel ik me net, je zei me was vregen in de jury van een payback show, dat moet ik eigenlijk net waaien. Want daar heb ik helemaal geen doel hoe je. En
En dan moet ik nog de eerste prijs bekend worden. Ja. Oh ja, die wees. Ja. En dan zei hij, dat is toch wat wel leeg in de top. Ja, dat denk ik niet. Hier kan maar met dus de best een vakblauw. Wat subtieler. Oké, nou, ik stel je aan Sven een vraag, stel draait. Ik heb nog wat verder. Ik ken er wel her. Reden, nou is ik een persoonlijke vraag. Ja. Ze hebben het al in je sardine, dat is gewoon een heel soort persoonlijke vragen. Dus. Ja. Wanneer verliest u die zelfsbeheersing? Ja, nou, dat gebeurt net zo vaak. Maar ik moet er wel om denken. Zal ik die zeggen, onverwachte dingen, ja? Controle op mezelf. Nou, in de kietelt me. En wie een jongen die bedoelde dat net kwee, hè? Nee. En ik doe gewoon automatisch troeken. En die, zit die morgen daar, ja, stuit er dus in oor. En gelukkig kwam er weer omheen, maar dan heb ik het even net. Dat bedoelt ik onlelijk worden. Nou ja, of onrecht of zo. Ik zit maar in de auto, naar je auto. Nou, ja, wat voor een? Peugeot. Ik doe de verwarming, zet draaiknop, maas en de knop in de hand. Als je traint, als je met die gewicht alles op kracht dorst. Ja. Nou, mijn vrouw, die zal ik wel. Nou, valt me wel, ja. Maar die jongen van mij, die had grote bekjemmy. Ja. Hij draagt fut, ik zal hem, dan krijg ik even een skopje. Ja, hij vleegt door de loft. En toen? Nou, ik denk, maar dat eindigde heel goed. Maar dat moet ik net vergeten. Maar als die zon is wel eens een tik. Nou, hij pleegt hem even. Ja? Even samen, maar ik vergeet even dat ik de hutskop dan. No? Ja. Dus ik ken net, nou is het aardig sterk. Ja, dus ja oké, maar we hoeven de instanties nog net te bellen. Van, nee, dit wie ik meer een aardig iets. Maar ken hij daar jongen? Zo staan hoor, is dat echt zo'n beer? Ja, hij is Nederlands kampioen kogelstiert. Dat zou ik die eerlijk zeggen. Hij stiert maar 4 kilo, de Nederlands kampioen. Ik met maar zo'n en een kwart. Maar hij stiert even maar zo'n en een kwart. En toen stiert het er 11,70. En toen zei hij, doe ik even. Ik zei, nee jongen, heb je zin hoor. Maar later heb ik het even niet. Ik ken verdorie, ik stiert dat niet. Nee? Dat is zo'n pijnlijk moment. Dus ik ben trainen en dat ben voor die dingen niet leven. Maar ik weer dat step je wel weer even. Maar is dat een pijnlijk moment of ben je dan trots? Ik ben hartstikke rutsk, maar dan weet ik zelf ook even. Ik ben wel sterk, maar het haalt er nog eens. Ja. Nou, maar techniek, dat verliest dan weer een beetje. Okay. Maar dat vind ik wel mooi, ja. Dat krijg je dan ik wel weer, ja. Oké, dan mag je nog een keer draaien. Ja. Hoeveel ben je eigenlijk? Draaien. En 2 jongens en een famke. En die andere jongen zo sterk? De Wout is de 14, die is Nederlands kampioen kogelstiert. Het famke is Nederlands kampioen discuswerpen. Daar ben ik heel trots op. Wat doe je hem daartussen de hele dag? Ja, nee, het zit er een beetje. Ja, nee. Krijgen ze biks eten? Ja, ze krijgen elke dag. Alle dagen biks. Vlees. Vlees? Ja, we eten wel een soort vlees. Ja. Bist je bang om te verhuizen? Ja, ik ben hier nou op het mooiste plak van de wereld. Maar ik verhuis je net. Maar, nee, we zijn al heel lang op die... Nou, ik ben hier bij Pleerts van die Huitemem, een borgerij. En die heb ik helemaal als krachtcentrum ombouwd. Onder al die gewichten, boven kist koegels zitten en van alles. In het land heb ik een hele speciale plak waar gooi. Ja, dat is wel, maar heeft er nooit ergens oors weer naar daar? Jawel, maar dit is de borgerij van die Huitemem, zou ik maar zeggen. Dus ik heb wel zelf hier nog een huisje wennen, maar hier heb ik altijd... van het begin af, maar de sterkste man heb ik hier getraind. Ja, en was er net bij? Nooit ook daarbij. Waarom net? Ik denk dat ik het nooit het mooiste plak heb. Nee, maar is dat een gevoel of is dat een locatie? Nee, het gevoel ik. Volksgeren. Ja, voel ik me heel goed. Mijn paak in slachterij in Volksgeren. En mijn andere paak in slachterij in Wolsum. Ik zit er eigenlijk tussenin. Nou, ben ik eigenlijk geboren en nou, daar werd mijn familie eigenlijk geboren. Dus ik ken eigenlijk net mooi. Ik heb wel eens een periode in Schotland geweest. En als ik nog ergens wel wennen kon hier, dan wie het misschien in Schotland geweest een tientje. Ja, maar vanwege het lonskip of vanwege de mensen? Nee, de mensen en natuurlijk de wedstrijd ik ook zoveel nog te ontdekken. Maar ja, ik ben eigenlijk samen onwennig. Ja? Wat krijg je dan? Pin in de buik? Ik heb de sterkste man van de wereld door het 2 weken. Ja? Ja, Roland? Ja. En ik zit je te wachten van mijn minuut. Oh, best wel een minuut? Ik doe de minuut van de Friese Music Night en van... Van Siep? Ja, maar ik kom... Daar kom er maar bij. Want dit ziet er wel mooi uit. Ja, Sjoerd, daar heeft de microfoon. Vanke, ja. Hoi. Sjoerd, daar mag de microfoon. Ben je vrouw, ja. Waar bist je trouwens? Ik ben Ietje. En ik kom voor de Friese Music Night, maar doe best echt leuk. Dankjewel, ja. Ja, ik zit kijk te denken, maar ik even vielen. Ik zal net kietelen.
Nee, juist. Want dat is wat er juist. Nou, dat denk ik. Ja? Want dan komt die morgen. Ga ik vielen? Dan viel het even zien dan. Dan heb ik tegen tegen, dan heb ik er een hoor gedacht even bij. Wat. Dat past mijn handen net om. Nou, dat moest even één keer. Ja, nou, juist. Hey, ietsje, wat heeft nou, is Lady Shave stikken? Nee, maar ik kan het toe skeren. Wat dan? Want ik ga dat jij dat dienen en krijg plakken. Oh. En dat zeer. Maar ik kom van de minuut, maar gaat hij alleen? Even zien, hoe lang hebben we nog? Ja, door maar een minuut. Door die minuut maar dan. Nou, dat is wel een ambities, maar kist er wat door? Zit ik goed? Ja, de knibbels wat bij elkaar. Door die maar door. Die? Ja. Die. Hoi, goeiedag mensen. Dat kom ik vrij. 23 november om 7:15 is er in Ljouwt bij de Frieske Music Night 100% Friesk. En iedereen moet komen. En ik kom ook. En het is mij alle leuke Frieske artiesten. Janneke Brakels, Mirjam Timmer, Ted Roosendaal, Femke en Sanne. En er werk je net al in de Famkes in de Frieske muziek. Maar er werk ook jongens. En één daarvan is de cast. En die twee. En René de Jong komt. En Marius komt. En volle meer. Oh, ik moet heel dit heen en wet, denk ik. Ja, daar is nog tot over seconden. En één daarvan is... Siep. Siep? Ik ben fan van Siep. Ja. Maar die mooie krultjes van Ja. Siep betekent knap van uiterlijk. Ja? Is wel leuk als dat. Hey, die minuut zit erop. Zit het erop? Ja, het zit erop. Blijf maar even lekker zitten. Oh. Vrij 23 november, Frieske Music Night. Oké, nou ik bedankt. Leuk dat het is erbij is. De rest dat het mooi? Dat hij verfilmd is dan verfilmd is. Ja jongens, wil je me ook een oproep doen? Dat doet net al hier zei. Hè? Dat ken ik gewoon normaal samen met mij. Stuur dan even een mail naar neetopvreed@omroepfriesland.nl. Dan wie dit neet, ontnij wie ik